moeder hangt de pot op wie, de pot op wie de reus kan die. Kerwis om de reus, de reus, kerwis om de reus, de kom. Kerwis om de reus, de reus, kerwis om de reus, de kom. Luc Cruwe est né en 53 à Courtrai. Il a écrit à ce jour plus de 25 ouvrages, essentiellement de la poésie. Il a commencé à l'âge de 20 ans, en même temps que Myriam Vanet, donc dans les années 70, et on les considéra immédiatement comme les représentants d'un nouveau romantisme, très différent de la poésie académique de l'époque. Dans son œuvre, l'auteur ne craint pas les grands sentiments, la sensualité et même le lyrisme. Dans le recueil « Vale manier »,« Sale manière », dans le poème que vous allez écouter est extrait, il décrit le combat de deux amoureux contre le cancer dans une langue pleine d'émotions. Dans Allemansgek, l'idiot du village, il décrit en cinq poèmes les monologues déprimés d'un poète errant devant les bordels de la rue d'Arschot à Bruxelles et ceux, sarcastiques, proférés par l'objet de ses pensées, une putain nommée Laure. D'une manière bien à lui, le poète parle avant tout des problèmes de la vie de tous les jours. Écoutons le poème « Un homme et une femme » qui sera lu pour vous par Dominique. Zij hadden de tafel al 50 jaar niet meer afgeruimd, een man en een vrouw, en bleven levenslang samen. Omringd door eierdopjes, koffiekopjes, portretten van oude beminden, wier namen zij vergeten waren. Zij speelden al 50 jaar dag in dag uit de krant van dezelfde dag, een man en een vrouw. Om de wereld eindelijk stil te doen staan, jong en fleurig om een ijzersterke as. Maar op de tafel werd alles oud, zelfs hun messen en hun vorken. Alleen zij niet, die man en die vrouw. Geen twee woonden intiemer samen dan die twee, stikkend in hun rommel, twistend om de laatste lucht. Zo werden zij tenslotte gevonden, bleek, jong, met wijd open monden, nog hevig snakkend naar elkaar. Moeders. Men herkent ze van ver en van vroeger. Altijd in rep en roer. Altijd dat vertrouwde rumoer. Of wij het niet te koud hebben misschien, dat onze jas wat hoger moet geknoopt, dat wij die slechte vrienden beter kunnen mijden, et cetera, et cetera. Zij zijn van overdosis en voorzichtigheid vervuld, van levenslang, et cetera, stupide stuwingen in buik en boezem, fluorescente details, eeuwenoud van eenvoud. Spermavlekken die zij stil met dromerige ogen uit de lakens van hun zonen wassen. Meisjes die zij hals over kop uit de vrouwen moeten wissen die zij tussentijds geworden zijn. Het kan in goede moeders allemachtig sneeuwen, voornamelijk wanneer geen mens het al verwacht, begin november, zodra de doden victorie kraaien. Zij geven kleuters sjaals en wollen wanten mee, bananen, iets dappers tegen tranen. En van hun eigen moeders die hun meer en meer ontglippen, worden zij de laatste moeders, tot zij de handen wantrouwen die hen niet langer vasthouden kunnen. November wordt het niet. November valt als avond. Lucht verplaatst zijn diepste rood in bladeren van beuk en eik. En wegens alles wat zij niet meer kunnen houden, houdt hij op. Hun wereld vol et cetera, et cetera. En tot er dood.